die handzakjes. Dat is nog wanneer je achter vrienden aangaat. De geweldige nachten. Wat boos. Dat is nog wanneer je achter vrienden aangaat. Hoe kan het die aan niet? Van mij, ik moet zo naar mijn god eten. Jij, zo vlees. Ja, ik ben nou jong. Dan moet ik hier een beetje eten. Ja, ik ben nou. Say easy. Alex coming. White. Die gaan niet. Die gaan niet mijn vlees eten. Nee, Gino. Die gaan niet. Waar kan je, Gino? Kom. Ah, mama, kom patten voor jou ook. Ah, Gino zien die droge vlees. Kom, Gino. Eet. Kijk, mama kwam Eliana is toe. Die handzakjes. Zij is daar maar achter. Ik heb het geweldig nacht. Wat Lafita Bella. Ja, waar kom ik aan die perfumes? Waar is die geld? Ik heb iemand wat keier. Maar ik kan je zo brengen aan je spoor. Die bij je hand bij droog dat je hier zit. Wil jij nou die koekjes hier, Gino? Hierbij. Dat de geweldige aangaat, dat nog als ze niet werken. En die werkt aankomt, ik kom. Goed dan. Oh, dan is toch aan. Bij die duif. Als kaart, ze kaart. Ja, wat op zijn kaarten met Bram? Ja, Kado dan zijn kaarten. Niet jong, ik vind toen kom Kado zijn kaarten met Bram. Maar waar zippen? Dat ik niet geld gevat heb. Laat het nog zoeken. Dimmerang! Ja, zie ik ken jou niet zo aan die wazen blauwvellen, waar zo oompie. Om zie. Ja, zie niet die nooit. Ja, niet die waar blauwvellen. Ja, ik het klein vandaag gevat. Elkaar zo aan de rappen. Maar ik schaam me niet. Jet me on. Die worst had je net niet. Die worst een pot. Hier in de familie. Iedere geweldig is niet potjes op potjes. Krantje op een krantje. Ik pas weer sloot in de grond. Met jaarstrand op pas ik moest hij toiletpot breken. Maar ik wacht dat hij mee komt. Ik wacht. Ik kom hier tijd en nee, die gaan bij dat zijn.
Eet my hond. Eet. Eet. Jou seisoen het aangebreek. Eet. Het is nog gefris, maar eet. Gefris eet jou. Wat ek geleer, o jy weet niks, ek sien net die sak nou. Ja, die hangskoene is, waar het van jullie weet? Ek had so gebialdag gedaan, so kom ek jullie nou so vol gaten. Dat is nu wanneer jy achter vrienden aangaan, dan leek je so heerlijk. Nou, ek is in die gang. En mijn zoon had ik in, ik weet niet waar ik je draait te doen. Weet je waar je aan zakken doen. Maar mijn zoon had ik in die venster. Niet meer aan, maar ik heb koffie zijn. En je denkt van mij, ik drink je net. Dus mijn pak borst en mijn pot toe. En mijn pot toe is een bakkende zaak. Hoe heb ik zo gekomen? Ik zo gewoon. Ik vraag mezelf, hoe met ik zo waar begint? Als ik op die wat klein is of als ik op die grill. Jello, dat in een week aan. Als ik net gezegd zie, kom worry. Toen leidde mij. Toen zeg ik weg. Weet je ja, een geluk kom met 1 keer een jaar. Ik kon niet die geluk laten voorbij gaan niet. Als 1 keer een keer is. Wel, maar dat gezegd mijn kant. Vat je geluk als ik kom. Ik was gisteren bij mijn property. Ze moest alles de skuld. Die mensen waren mij gekomen halen. Die wat bakjes op de skuld. Hij laat mij komen halen. Ik was rustig in mijn property. I was busy inside. And all of a sudden is a boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom. And I was checking why is the boom boom here on my side. And I hear all of a sudden Ziza come Ziza. We going on turn around. And after the turn around it's a backing ground now. I'm sitting in the middle of nowhere now. But I'm moving forward. Ja, die bottles het geloop. Julle het Karo my gesoen. Hy het my gesoen. Karo het my gesoen. Wanneer waar het nog gebeur? Iets het seker nog uitgeval. Maar dat gaan nie nou haar oor. Die punt is, I'm still alive. En ek is in die gang.